De dream dat is een joerdagse bewerking van A Midsummer's Night Dream van Shakespeare. En de kracht achter dit project is de talentvolle regisseuse Anne Zielstra. En ze wordt daarbij coach toch theater. Ik zal je wel even voor hoe je een ezelskop maakt. Van je? Ja, een ogenblikje. Nou, mooi hè? Ik wist niet dat ik het zo snel kon. Een ezelskop. Hoor je nou applaudisseren, hè? Ja. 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 Wat hier zo? Wist je dat? Ja. Komst je des al leef? Ja. Oh, wat skots je bent. Kom hier eens. Ja. Shakespeare in Skjernegoutum. Dat wie de dream van regisseur Anne Zielstra. Zij schreef een eigen Frieske bewerking van het fantasievolle stuk Midsomernachtsdroom. En dat zal komend weekend opvierd worden in en om de leegstaande pastorievenning. Ik wil heel graag hier wat in het dorp doen. Ik ben hier bennen en opgegroeid en na de theateropleiding heb ik verschillende regies gedaan, maar nog nooit hier wat in Skjernegoutum. Dus ik dacht, nou ja, dat moet een keer wezen vanzelfs. En ja, toen wil ik heel graag een ploegje mensen enthousiast krijgen om dat mooi mij uiteen te zetten. Dus toen heb ik een stichting oprichten voor hier. En meestal kom je hier zocht vrijwilligers en op zoek naar spelers. Hier is het. Midsomernachtsdroom, het bekende stuk van Shakespeare uit 1600, gaat over 4 geleefden die in een mysterieus bosk een nachtelijk avontuur beleven. De onderlinge relaties raad je daarbij op humoristische wijze in een war. Titania. Nou, Oberon. Nou. Nou wat? Nou ja, het is een comedy. Dus het is een heel vrolijk stuk. En er zit een betovering in. Dat vind ik mooi. Ik heb het al een paar keer eerder jongen. En dan ontstiet ik een hele chaos in het stuk, wat ik heel fijn vind. Nou, en er zitten er meerdere verhaallijnen in het stuk die alle hier eigenlijk ontevreden zijn en een droom hebben. Ze willen alle hier wat oors. En dat slaagt het in het begin van het stuk net. Nou mensen, ik zou zeggen, we beginnen binnen. Dan beginnen we met de rondleiding. Kom je maar achter mij aan. We beginnen in de keuken. Dan rennen we terug naar de vakkamer. Anne wordt jongen als een talentvolle regisseur en wordt bij deze voorstelling coached door theater. Die hebben namelijk in gearwerking met kunstwerk en frats een project waarbij ze talentvolle regisseurs begeleiden in het maatje van theater met amateurs. Dramaturge Ines Sauer begeleert het Anne. Ik ben betrokken als dramaturg. Dat is een moeilijk woord voor iemand die komt kijken en vertelt wat ze ziet als ze naar een voorstelling kijkt. Ik kan teruggeven aan een regisseur wat ik beleefd heb. Dat probeer ik te verwoorden. En ik kan helpen in het nadenken met een regisseur over wat zij wil vertellen. Anne is degene die eigenlijk tussen de spelers in staat en met allerlei ideeën komt. En ze constant aan het voeden is. En dat gaat heel snel bij haar. Ze sprankelt heel erg. En dan is het fijn als er iemand ook zit te kijken en het overzicht kan houden, als het ware. Ik vind het wel belangrijk dat hij een kritisch ernaar zit. Omdat ik dat zelf ook doe. Dus de dingen die ik bijvoorbeeld als kritisch onjong worden, ja, die heb ik dan misschien zelf ook wel jongen. Of daar kan ik dan wel inkomen. Ik zou het net fijn vinden dat iemand alleen maar schrijft, nou dan best op de goede waai. Dus we moeten wel aandachtspunten jong worden. Maar altijd maar goed uitlijn wordt, dat ik het maar snap. Dan kun je er een werkje. Boomleeuwenbeek! Kom, meesteresje! Boerenzwaluw! Ik kan hem nog mooi regelen dat ik hier een jachtvereniging oprichten zeg. En ik kan hem vertellen dat de sterkerie de tegenbleed mij is. De papieren had ik al binnen, dankzij Damien, om hier dat in het bos te jaaien. Mia, kom maar even bij. Dan zal ik ondertussen die vervelende roep daar even afzetten. Nee, hard! Nee! Net wan!
Mia, Dat is Sander. dit hier bijna het opraad. Nee, Mia. Bemoeit al dit er net mooi. Alle spelers binnen dus amateur en de meesten hebben nog neerjeder acteerd. Dat is vanzelfs een hele uitdaging, maar aan Anne binnen onervaren acteurs wel besteed. Juist de koep wel merken dat iedereen een beetje onder spanning heeft. Ik geloof dat er toch even een vluchtje publiek bij weer. En ik ook merken aan de tempo. Er wordt in één keer in een heel hoog tempo, vooral binnen, wordt er in een heel hoog tempo spelen en praten. En soms is dat niet erg, want het moet natuurlijk wel vlot doorrennen. Maar ik heb liever dat je hem zin vlot op een gevolgen van dat hij iemand op de oren reageert, dan dat het heel erg snel terug in tekst hafest. Dus je hebt een idee en oren die zitten dat maar net voor zich. Dus als regisseur of theatermaker ben je heel beeldend aan het denken en je het al helemaal voor je en orenmeester mag daarin meenemen. Nou ja, en dat het citeert nodig om mensen erin mee te krijgen en voor de spelers mag ze heel erg vertrouwen in. Dus op repetities goed uitlezen van hoe het eruit komt te zien en wat van ze verwacht wordt en dat het wel goed komt. Ja. En dan beetje bij beetje dan krijg je het vertrouwen. Ja.